Gebeurt er in de politiek wel eens iets spontaans? Hi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Als je deze video interessant vindt, geef een duim. Ja, die vraag over de politiek. Nou, normaal gesproken zou de politiek niet zomaar iets spontaans willen doen gebeuren. Maar er gebeurt wel eens wat. En in Amerika was het debat tussen Trump en Biden was zo'n moment wat niemand had voorzien. En zeker Biden niet. Maar Biden maakte er echt een enorm potje van. Dit was het duidelijke beeld van die man is zijn tijd voorbij. En dat maakte dat er heel snel geschakeld moest worden, want dit kon zo niet. En het bleek dat het vertrouwen in Biden volledig weg was. Daarmee kwam er een hoos aan vertrouwen voor Trump. En dat hebben we gezien de laatste weken. Daarbij kwam er nog een mislukte aanslag op Trump. En hoe veel geluk hij had blijkt wel, maar het geluk is als een aanslag mislukt, dan krijg je sympathie stemmen. En nou, dat gebeurde dus ook. Dus alles zat mee voor Trump. Toen kwam de Republikeinse conventie. Daar krijg je heel veel persaandacht mee. Ook dat was positief voor kamp Republikeinse partij. En wat ze daar hebben gedaan in hun top van optimisme, is dat ze niet alleen Trump hebben genomineerd, een oude, wat seniele kandidaat, maar dat ze ook een protégé van een miljardair hebben geplaatst als vicepresident. En dat is nogal extreem te noemen. Die man is vanaf zijn tijd dat hij uit dienst kwam, is hij alleen maar een soort van stagiair geweest voor een miljardair. Hij heeft overal mogen snuffelen, want hij is namelijk volledig gekocht door die miljardair, Peter Thiel. En die miljardair die heeft dus gezegd van andere miljardairs, ik heb iemand gekocht. Net zoals Poetin ooit Trump heeft gekocht, heeft Thiel J.D. Vance gekocht. En toen heeft ook Elon Musk gezegd, oké, dat is heel mooi, dan ga ik zo'n 39 miljoen per maand aan dat team verstrekken om reclame te maken, want ja, dit gaat gewoon, het gaat hem worden. En dan kopen wij in feite het Amerikaanse presidentschap. Dus alles leek mee te zitten voor die Republikeinen. Zo erg dat ze het Mein Kampf van de Republikeinen ook hebben geaccepteerd. Project 2025. En het project 2025 is een beperking van de overheid, een beperking van de rechten van vrouwen, een beperking van buitenlanders, een beperking van buitenlandse medewerkers, een beperking van mensen die niet heteroseksueel zijn. Alles beperking, een revolutie zoals ze het zelf noemen. Project 2025 is iets wat slechts heel weinig Amerikanen echt willen hebben, als ze weten wat erin staat. Het zijn 900 pagina's met allemaal afgrijselijke dingen die ze willen doorvoeren. Althans, ik vind het afgrijselijke dingen. Ik vind het het Mein Kampf van de Republikeinen. Dus alles is eigenlijk afgelopen week door die Republikeinen besloten. Dat ligt vast. Zo gaan ze de verkiezingen in. En dat konden ze, want Biden had aangegeven, ik ga niet stoppen. Nou ja, dan leek het kat en bakkie voor de Republikeinen, want Biden is ver heen. Hij is als president nog steeds goed, want hij heeft een goed team om zich heen, maar de man zelf is gewoon verleden tijd. En ja, met hem als kandidaat leek het voor de Republikeinen allemaal kat en bakkie te zijn. Ja, totdat gisteren bekend werd, en ik heb daar vrijdag in de nieuwsbrief en op de website al over geschreven, dat dat er aan zat te komen. Biden stopt als kandidaat. Die trekt zich terug als kandidaat. Ja, en nu ziet de wereld er heel anders uit. Want nu komt de Democratische Partij met een jongere kandidaat, een frisse kandidaat, en ze hoeven in feite alleen maar te wijzen op de seniele kandidaat van de andere kant en voor te lezen uit project 2025. En nu is de verkiezing voor de Democraten kat in het bakkie, als ze dat doen. En de Democraten kan je er altijd van op aan dat die alles doen om het zichzelf het moeilijk mogelijk te maken. Dus wat dat betreft, het is nog niet zover dat ze het al gewonnen hebben. Zeker niet. Er is natuurlijk uiteraard nog een verkiezing te gaan. Maar als het om de inhoud gaat, dan zouden de Democraten het nu moeten winnen. En er is iets gebeurd wat
eigenlijk ook voor de eenheid van die partij niet slecht is. Dat is namelijk, Kamala Harris heeft zich kandidaat gesteld. Biden heeft zich in een apart bericht later heeft hij zich achter haar geschaard. Dus zijn officiële terugtrekking als kandidaat heeft hij dat niet vermeld. Dat is een hele goede zaak, heel netjes van hem. Maar later heeft hij gezegd, nu dat Kamala Harris kandidaat is, sta ik achter haar. En de grootste concurrent van haar, dat was de gouverneur van Californië, die heeft al gezegd, ik sta ook achter haar. Dus het lijkt zo te zijn dat de Democratische Partij voor een groot deel achter Kamala Harris staat. Dat zou voor de eenheid van die partij een goede zaak zijn. Aan de andere kant, een echte verkiezing door de leden van de Democratische Partij is ook niet erg. Krijg je nog meer persuitingen mee. Maar oké, het is in ieder geval niet dat ze elkaar de tent uitvechten. Dat zou slecht zijn. Nou is er al een tweede kandidaat gekomen, maar dat is een onafhankelijke kandidaat. Nou, die zal niet veel kunnen betekenen, verwacht ik. Dus het lijkt erop dat Kamala Harris de nieuwe kandidaat is. Ja, die kan debatteren, maar ja, dachten we van Biden ook. Maar goed, zij kan dat. Ze is aanklager geweest. Ze kan dus wat zaken goed doen. Een nadeel van Kamala Harris is het feit, er zijn een paar nadelen. Een van de dingen die het nadeel is dat ze als vicepresident amper zichtbaar is geweest. Dus ze zal duidelijk moeten maken wat ze heeft gedaan. En dat ze dus daadwerkelijk ook een stuk ervaring heeft opgedaan. Waardoor ze dus ook de beste kandidaat is die de Democraten naar voren kunnen schuiven. Een ander nadeel is dat ze, en dat klinkt wat lullig, dat ze een vrouw is met een donkere huidskleur. En dat ligt bij met name de oudere blanke mannen niet erg lekker. Dat is een nadeel als je iedereen achter je wil scharen. En het is nog steeds zo, helaas, dat blanke oudere mannen beste kandidaat zijn. Want die worden door zoveel mogelijk mensen akkoord gevonden. En toch denk ik dat Kamala Harris een prachtige kandidaat zal kunnen zijn. En ik zou er niet rouwig om zijn als ze daadwerkelijk de kandidaat gaat worden. Want ja, het is zo, ze heeft een stukje ervaring opgedaan de laatste 4 jaar. Maar ze moet duidelijk maken wat die ervaring dan is. Ze heeft een naam die in ieder geval bekend is. Ik denk dat dat positief is. En ja, goed, ze is vrouw. Ik vind het positief. Het zou fantastisch zijn als Amerika voor het eerst een vrouw als president krijgt. En dat het dan nog een zwarte vrouw is ook. Dat zou helemaal fantastisch zijn. Maar goed, dat is eventjes het punt. Zover is het nog niet, daar moeten we nog naar kijken. Maar het ziet er wel goed voor uit. Ineens ziet het er anders uit. De Republikeinen die dus dachten, dit is kat en bakkie. Die miljardairs die dachten, wij hebben het presidentschap in Amerika gekocht. Ja, die komen nu bedrogen uit. En dit kan echt wel eens een enorme verandering teweeg gaan brengen. Een van de kandidaten van de Republikeinse partij, toen er nog meerdere kandidaten was, Nikki Haley, die zei op een gegeven moment, de eerste partij die een van de 2 oude mannen dumpt, die gaat de presidentsverkiezingen winnen. Ik hoop dat ze gelijk krijgt. En ik denk dat die kans zo er wel is. Er komt het tweede debat. Er is een debat afgesproken. Ik neem aan dat dat tweede debat er komt. Ja, en dan zal duidelijk moeten worden hoe groot het verschil is tussen beide partijen. Want dan is Trump de oude man die een beetje seniel aan het worden is. Dus ja, dat zou dan duidelijk moeten worden. En voor de Republikeinen om nu nog te veranderen, nadat je eigenlijk al een keuze hebt gemaakt, dat is bijna onmogelijk. Dus ja, helemaal onmogelijk niet, want als Trump morgen doodvalt, dan komt er ook een andere kandidaat. Dus onmogelijk is het niet. Maar de Republikeinen hebben vorige week een keuze gemaakt. En ja, nu dit is gebeurd, heb je kans dat ze die keuze nu al niet meer blij mee zijn. Dat zou wel eens een nette manier kunnen zijn om te zeggen van, oh jongens, we hebben ongelooflijk geblunderd. Alles is veranderd. Het ziet er totaal anders uit. We gaan vanmiddag zien wat de Amerikaanse beurs ermee doet. Normaal gesproken houdt de beurs niet van veranderingen, maar ik denk in dit geval dat het een positieve verandering is.
Want ineens is de zon weer gaan schijnen boven de Amerikaanse politiek. En dan misschien ook wel boven de Amerikaanse economie. Want die heeft baat bij de Democraten. Want dan doet de economie het beter dan onder de Republikeinen. Daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Tot de volgende keer. Houdoe!